In de nieuwsbrief van de ouders liet de squalkoepel weten dat er van dit jaar kiezen wordt van roetveegpieten en regenboogpieten. Nou, we hebben met elkaar het gesprek willen voeren in het verleden van hoe lang gaan we door met Zwarte Pieten. Hè? Dat er andere keuzes kwamen en ook zichtbaar werden op de televisie. Vorig jaar al met het Sinterklaasjournaal. Nu met de discussie in deze tijd. Het gaat om recht doen aan mensen en gevoelens van mensen. Hebben we gezegd, dit is wel een moment om nu vast door te zetten en door te pakken en deze keus te maken. Deze mannen wien de verskaat oproepen om de intocht in Ljouwert aan te passen. Dit naar aanleiding van de Black Lives Matter protesten. Ekredanus verwacht het nog wel wat discussie. Doch denkt de directeur van de squalkoepel dat ze een soort stiepe krijgen zullen. En we hopen natuurlijk op begrip. En daar gaan we eigenlijk ook wel van uit. En daar waar de moeite zit, daar moeten we ook met elkaar het gesprek over kunnen voeren. Maar we moeten kunnen blijven uitleggen dat het gaat om een kinderfeest. Dat het gaat om hoe leven we met elkaar samen. Hoe raakt onze identiteit daaraan. En daar willen we met elkaar dan ook voor staan. Met de stap hoopt het PCBO dat Sinterklaas op Squallen weer een echt feest wezen kan.